stout of heel stout? Heel stout. Hij heeft gezeten in Duitsland. Oké. Wilt je er iets over vertellen of liever niet? Ja, internationale handel. In Hashish. geestverruimende middelen. Ja. En je hebt in Duitsland gezeten, ziet je dan ook in Duitsland gepakt? Ja. Nee, hier in Nederland. In Nederland. Maar waarom moet je dan in Duitsland? Nee, ze hebben me in Duitsland opgepakt. Ik heb 2 jaar en 9 maanden gezeten. En toen ben ik naar een afkikkliniek gegaan. En daar was ik binnen een dag weg. Ben ik naar Holland, met een trein naar Holland gevlucht. Oh, dat was een open kliniek. Ja. Maar ze hadden ook opgepakt voor bezit of Voor voor handel. handel. Ja. Ja. Maar je wordt zelf ook verslaafd. Nee, ja, en roken. Ja, ja, oké. En zo is het gekomen. Dan ben ik wel benieuwd naar de reden waarom dat je in hash ziet gaan handelen. Ja, Ja, oké, maar dat was dus... Ja, want je hebt een paar jaar in de bouw gewerkt. En op een gegeven moment dan gezegd van... ja, VWO gedaan. Het was achteraf gezien financieel niet de beste keuze. ja. Om er nog niet meer door te leren. Heb je door lang tegenaan zitten te hikken van... Nee. Ik gewoon iets doen wat niet mag om geld... Nee. Nee? Nee, dat was voor mij, ja, ik ben ermee opgegroeid. Met hashish en wiet. Dus voor mij was dat normaal. Dat klinkt misschien heel gek, maar... voor Nou, mij- nee, want Voor mij was het normaal. dat klinkt helemaal... Harddrugs is wat anders. Maar hashish en een beetje wiet, ja. Ik kan ze bij koffieshop ook tegen. Want ik zie een echte Venlo neer. Ja. Waar zit je opgegroeid? Hier in de binnenstad, In de binnenstad. Sint-Johanstad. Oh, dat is echt in de binnenstad. En, maar ging gewoon op een gezin waar dat heel normaal was om te blowen? Ja, Of... mijn zuster bloedt niet, mijn vader en moeder bloeden ook niet. Ja, maar ik wel. Op school al. In mijn joint zijn op school. Maar kwam je door mij in aanraking door vrienden? Of Ja. Oké. Ja. Ja. En wie lang heb je dat gedaan in handel, voordat je tegen de Een lamp... paar jaar. Een paar jaar. Altijd goed gegaan. Toen hebben ze mij verlengd, hebben ze mij gelokt naar München Gladbach. En door op het station, dan heb je zo'n overvalteam met 8 man. Zo ze bij mij op de nek. Tegen de grond, Ja, handen parak, meekomen. niet komen. Ja, Hey, Australië mag je dus niet in. nee. En daar wonen de kinderen. Wie Ja. oud zijn die kinderen? Oh, de oudste is nog bijna 40. Ziet je al opa? Nee, Niet. nee. Giet het goed met de kinderen? Ja, Ja? perfect. Ze hebben geen problemen Nee. met... Nee, prima. Die zit er goed. Ja, amuseert zich er wel. Maar ik heb een goed contact. Ja, Wie doet je dat? met FaceTime. FaceTime. Af en toe bellen, WhatsAppen. Nou, ik heb pas sinds gewoon een smartphone. Sinds een paar weken. Dus eerst moest ik altijd de telefoonkaart horen, maar nu met WhatsApp, ja, ik kan ze bellen. Bevelt het goed? Ja, Ja? leuk. Dat is ook gezichten kan zien. Ja, zo, dat ja? is prachtig. Dat mis ik wel. Heb je ook tegen de kinderen gezegd van doen bepaalde dingen die ik heb gedaan niet? Ja. Ja? Mijn zoon die rookt niet, hij drinkt niet. Het is baat. En weet je. Hallo. Die woont hier ook? Ja. Cool. En lap je allemaal zo lekker door elkaar heen. Ja, mooi is dat kennen, zo in goede harmonie. En, maar je treft elkaar, als je elkaar treft, op Bali. Ja. Omdat ik Australië niet aan mag. Dat En zei je? Indonesië mag wel. Oké. Want daar moest je een visa voor hebben. Australië moest je dingen, formulieren invullen, hoef die verleden. Maar ik neem aan dat zien toch wel maar reisjes of niet? Ja. Maar even nou, wie doet je dat? Ja, sparen. Sparen. Ja, ik maak maar heel weinig op. Ik stond op bewindvoering. En dit is spaar voor mij. Is dat een gooie? Ja. Want daar is bewindvoerders en daar is Nee, een bewindvoerders. hè? hele goeie. En een hele gooie. Ja. Die is ook streng voor ook. Je hoeft niet streng voor mij te zien. Ik ben streng voor mezelf. Oké. Maar hij is toch,
even alles op een Ja, rieken ja. te houden, overzicht Ja. en... Rekening betalen. Dat doet hij allemaal. Nee, daar ben ik wel heel blij mee. Meteen. Hey, en, maar met ook, is het nog steeds vrouw of ex-vrouw? Weer. Mijn ex is dat. Ex. Ja. Heb je nog altijd een goed contact mee? Ja. Maar waarom ziet je niet meer samen? Ja, het is besloten mijn Bali te gaan wonen. Het heeft alles verkocht, Nederland. En daar wordt de zon in. En dat zou geen niet zitten. Ja, ik ken dat niet. Dan heb ik geen inkomen meer. Vandaar. Zou je wel zonder Venlo kennen, op zich? Maar ja, Ja? geen probleem. Ik zet liever in de hitte als hier in de geld. Dus wel Venlo neer en harde nieren, Ja. maar geen... Maar ik ga echt, dat ik de gaande van mis, nee. Helemaal niet. Ik zing door iets waarvan ik denk dat refereert aan de oorlog. Ja, die ben daarachter. Ja, Mhm. want zo noemden ze vrouwen toch die met de Duitsers... Ah, helemaal vroeger. ja. Maar je ziet zelf geen kind van de oorlog. Nee, mijn moeder is Duits. Ah, Komt Koblenz. Koblenz. Ja. Maar heeft dat iets te maken met wat... Nee, heeft toch Mando wel eens over verteld? nee, never. Oh. Nou, dat maakt niet zo goed. Ja, sorry, ik heb een de kegel. Het is nog geen 12 uur, maar ik heb toch al een kegel. Was dat voor u moeilijk? Om over de oorlog te praten? Die heeft nooit over een oorlog gepraat. Never. En je hebt ook nooit gehuurd wat ze in de oorlog heeft meegemaakt Nee. of zo? En ook gepap worden in de Venlo Dat weer. niet. En wie hebben die elkaar ontmoet dan? Dat zou ik niet weten. Nee, dat weet ik echt niet. Er wordt toesneden over Nee. gepraat. Ik denk in de staat, zoiets. Die zich getroffen hebben. En ook gepap, wie is de oorlog doorgekomen? Ja, in de schuilkelder. Met de ganse familie. Die woont op de Gelderse Gekkenweg. Hebben ze met die bombardementen hebben ze door het ganse huis plaats gegooid. Maar hij heeft toch geen verschrikkelijke aversie tegenover Duitsers aan Nee. overgehaald, want hij is Nee. uiteindelijk met een Duitser Ja. getrouwd. Maar we houden niet een mooie vrouw. Ik denk dat dat door niet zo erg vond. Heb je nog broers of zussen? Ja, en zus. Eén zus. En waar woont die? En Brierig. Oké. En die ziet je regelmatig? Ja. Je gaat je met Brommer kennen? Of met, Ja, met ben ik Soles? gisteren nog geweest. Gisteren? Even. Oké. Jonger of ouder als ons? 3 jaar jonger. 3 jaar jonger. Oké. Goh. Ziet je tevreden? Ik wel. Hartstikke. Ik kan doen en laten wat ik wil. Niemand heeft me tegen. Nou, dat bevalt me gewoon. Oké. Zou je nog een keer een levenspartner willen? Nee, Niet meer. nee. Vooral ook vanwege dat ik kan doen en laten wat ik Ja. wil. Die beperken me te veel. Ik kan niet maar doen wat ik wil. Nee, vrouwen komen hier niet meer in. Dat is waar, maar. Nou ja, vrouwen genoeg Ja. hè. Als ik dat zo zeg. Hé, maar je zei net van, ik heb dit schaakspel, heb je vannacht Dat heb ik in vandaag. elkaar gefietst. En waarom ziet je s'nachts dan actiever, schijnbaar? Ja. Of, Ik had gisteren bezoek. En die heeft me even geholpen met die glaasplaten op te tellen. Ik zeg, goed ze dat even onder. Die had ik al klaar. Nou, ik heb even bijeen gezeten. Dat stond gisteren nog op de grond. en slopen, wanneer doet je dat? S'nachts. Oh, toch wel? Ja. Oké. Is dat nou een Sinterklaas erachter? Ja. Met een latex specs aan. Ja, een paar weken geleden heb ik het hier op de stoot heb ik het neergezet. Oh, dus je zet regelmatig wat boete? Ja, ja. Niet bang dat het geklauwd wordt? Of, Nee, maar ik zit hier altijd op de bank, ik had het altijd in de gaten. Oké. Maar ik wil dan gewoon zien wie de mensen erop reageren. Nou ja, dat bleek wel, hè? Ja. We reden heel langs en we hadden echt zoiets van, dat is Ik apart. zo moe, ik dacht, hartstikke gehad.
Want je ziet niet de eerste filmploeg, die Nee? ben ik met. 2 jaar geleden met de reunie. Met wie had dat alweer? Klasgenoten? Ja, Ja, die waren hier op Thomas gelezen. ja. Er is ook weer een filmploeg binnen geweest. Want dat was de klas waar het geen vroeger Ja. gingen ze. Ah. Ja. Wat grappig. Ja. En wie was de klasgenoot worden breiden? Eentje van de Genten. Ah. Bart van de Genten. Wat grappig. Dan moet ik die nog eens terugkijken. Ja. Met wie had het? Anita Witsia. Ja, die is er niet ook binnen geweest. Nee, het niet. Jammer. Maar we hadden een ganse ploeg.